Aqui para o nosso programa Al Caso. Está extender a seguinte hora de programa para nos tratar tema sumamente interessante. O tema, apesar de nota al caso, obviamente, o tema na nossa forma de programar o sucesso, com coisas importantes que todo lugar na nossa isla, de forma por ter denominação al caso. Sin embargo, me invitado a uma pessoa especial para o que está fazendo agora aqui, de etapa de vida que está vivendo no momento aqui. Me invitado a desenvolvedor de real estate a desenvolver diferentes projetos, está educador, está especialista de marketing e é uma pessoa sumamente agradável e muito chistoso para estar com conhecer de cerca. Pero na última etapa aqui de sua vida, praticamente, para o que antes estava um viajero, um turista, vai com portrait e saca. Portrait tan para nós, não está normal para saca. Mas, em cambio, agora que me invitado a tomar, pues, outra linha de viagem. Viagem de expedição, exploração, antropologia. E de forma que, se viaja, nós entrevistei para viajar, Norte-Coreia estava um dia tema com a causa, é verdade, muito interesse, se é televidente, né? Mas o tema que nós tratamos é um tema interessante, sobre nada vai arriba uma expedição de viaje de trem com uma distância de 9.860 quilômetros. Se você quer que o viaje aqui a Tuma em vagão de first class, também bebe conhaque, não está hasta a queda do deserto e atravessar deserto de 1.900 quilômetros em van 4x4. Pero vamos passar a viaje exótico aqui. Viaje de expedição, nós também parte de antropologia, conhecer parte do país e conhecer, verdade, o que está viva em gênero. Para mim é um prazer de introduzir meu invitado a e bom amigo Frank Bonset. Welkom Frank. Welkom van je expeditie en voor mij, ik ben bereid om deze trip van 9.860 kilometer uit te horen, misschien in minder dan een uurtje. Dus ga je gang, Frank. Het is altijd leuk, Rafael, dat ik weer bij de man die van banden weet aanwezig ben. En dit keer op een prachtige spot, hier bij de Franse Pas, die ook als je het nakijkt, een heel geschiedkundig verhaal heeft. Maar daar zullen we het vandaag niet over hebben. Maar inderdaad, ik heb die treinreis gemaakt met heel veel plezier. En je begint eigenlijk vanuit Nederland, begin je met een ticket te kopen naar Moskou. Dat is niet te duur, dat is €180 heen en terug. Dat doe je met Aeroflot of dat doe je met de KLM. Nou, dan kom je in Moskou, daar heb je 3 dagen voor nodig om het eigenlijk te ontdekken. Dan ga je natuurlijk naar het Rode Plein, dat is een belangrijk iets. En de Trans-Siberië Express die vertrekt vanuit Moskou naar Beijing. En die reist dus door Rusland, door Zuid-Siberië, door Mongolië. En dat is eigenlijk een heel mooi land, een apart land. Daar heb ik met de nomaden geleefd. En dan ga je door naar China. In de eerste helft willen we het hebben over Rusland en speciaal Moskou. En dan een stukje China en dan gaan we door over Mongolië. Maar inderdaad een geweldige ervaring. Dus je begint met Rusland. En wanneer wij over Rusland praten, dan denken we meteen aan geweld. Denken we meteen aan een land, een communistisch land, waar de mensen veel lijden. Is dat zo inderdaad? Die verandering van communisme naar democratie. Democratie. Je gelooft je ogen niet als je naar Moskou aankomt. Moskou is een uitgangsstad geworden, met 14 miljoen inwoners. En zo'n wereldstad. Ja, wereldstad. En dat Sovjet-Unie zie je helemaal nergens meer terug. Het is gewoon echt in Rusland, Moskou. Je kan het ook niet vergelijken met de plaatsen waar ik door Rusland heen gereisd ben. Zoals Irkutsk
en andere plaatsen. Je moet natuurlijk naar het Rode Plein. En dat is natuurlijk een heel belangrijk facet. Dat heet in het Russisch Krasnaya Podsjkat. En dan word je eerst gecontroleerd door speurhondjes en je moet je bagage afgeven, noem maar op, voordat je op dat Rode Plein komt. En dan ga je kijken wat er allemaal aan de hand is. Nou, ik heb hier bijvoorbeeld foto 1, dat is Russia 2018, want ik heb de reis gemaakt in september, oktober. Dan krijg je al heel snel foto nummer 2 en dat geeft aan de metro. Er zijn 200 metrostations in Moskou. Moet je je voorstellen, alles beweegt zich onder de grond. En op een meest fantastische manier. Want elk station is weer apart. Het is helemaal vol met marmer. Het ziet er schitterend uit. Dat kan je zien op bijvoorbeeld foto 3. En ook een bijzonderheid, en dat heb ik nog nooit ergens meegemaakt, zelfs niet in Noord-Korea. Je hebt overal in die wagons heb je wifi. Dus iedereen is bezig met zijn telefoon. En een absolute wereldstad. Maar vergeet niet, het heeft ongelooflijk veel uitgangsgebieden. Waar natuurlijk heel veel alcohol geschonken wordt. Je kan er dansen, er zijn allerlei internationale clubs. Je herkent het hele Moskou ook niet meer terug. Het is een wereldstad geworden. Is het waar dat de Russen minder leven door het drinken van? Ja, je moet niet vergeten dat de gemiddelde wodka die dus zelf gemaakt wordt... Ik drink ook een beetje vodka, maar nee. Ik moet hard over gaan nadenken, Frank. Hoe is het dan? Het is, met die mensen? Nou, die mensen die kunnen de wodka dus niet zelf betalen. Dus die gaan dat zelf stoken. Oh. En dat wordt natuurlijk helemaal... Dat is moonshine. Ja, en vergeet niet, de gemiddelde leeftijd waarop een Rus overlijdt is 58 jaar. Dat is heel vroeg en heel jong. En daar komt natuurlijk door de goede voeding en de medische wetenschap en de medische medici, komt daar nu dus wel een einde aan. Maar het blijft natuurlijk toch heel gevaarlijk. 58? 58 jaar is het gemiddeld voor een Rus. We hebben ook in die trein nog nooit zoveel dronken Russen meegemaakt. Want die komen vaak van gebieden af waar bauxiet of ijzererts gedolven wordt. En die gaan naar huis. Dus die denken, ja, dat is gezellig, drinken. En je zit met z'n vieren zit je ook in een coupé. Dat is ook wel interessant. Ja, ik ga er even door over die metro. Dat is foto nummer 5. Dan zie je dat iemand met een hele grote bier in die metro zit. Heel apart. En dan kom je ook al heel snel bij de basiliek. Dat is ook het Rode Plein. En die basiliek, dat komt van Basilius. En Basilius is eigenlijk het Griekse woord voor koning. En de man die daar Basilius genoemd werd, dat was nogal een vreemde stuiter van de orthodoxe kerk. De Russisch-orthodoxe kerk. En die liep er altijd naakt rond. En uiteindelijk hebben ze dus die basiliek naar hem genoemd. Dan krijg je plaatje 8. Daar zie je al het Kremlin, het rode gebouw. Prachtig. Schitterend. Onze vriend Poetin, wat eigenlijk in het Russisch buitenste betekent, of van buitenuit gekeerd, die is niet in Moskou geboren, die is in Sint-Petersburg geboren. Die heeft wel een binnenverblijf binnen dat Kremlin, waar hij dan meestal verblijft, als hij dus belangrijke zaken moet doen. Maar hij woont er niet. Dan gaan we door naar plaatje 5. Dat is de Guem Warenhuis. Dat is ook binnen het gebied van het Kremlin. Plaatje 6 is de toegang tot het Rode Plein. Okay. Plaatje 7 is het Basilius, zoals ik al noemde. En plaatje 8 is het Kremlin, het Rode Gebouw. Dan gaan we naar 9, dan hebben we het Goem. Dat is een warenhuis. Je gelooft je ogen niet. Ik heb nog nooit zoveel rijkdom bij elkaar gezien. Je kan er van alles krijgen. Maar de duurste merken, de Rolex, alles wat je maar kan wensen, dat kan je daar krijgen. En het ziet er super goed uit. Met geweldige verbindingen. Caviar kan je al kopen in verschillende vormen. Het is wel een belevenis om daar te gaan winkelen, hoor. Ik vond dat wel geweldig. Wat maakt het zo apart? Het lijkt namelijk op een markt. Maar op plaat 9, op foto 9 lijkt het op een markt. Het is ook een soort markt, maar dan is het met een binnenmarkt, met een binnenplein. En voor de rest allerlei verdiepingen waar je terechtkomt voor hele dure merken. Ja. En dat moet je wel lopen, maar het is een prachtige, mooie, gotische stijl. Met heel veel grote merken. Ik heb nog nooit zoveel rijkdom gezien als daar. Wow. Dan kom ik bij plaatje nummer 10. En daar zie je de wisseling van de wacht. Dat is ook vlak naast het Kremlin. Daar zie je de heren soldaten precies in de maat lopen. Geweldig leuk om dat te zien.
Plaatje 11, dat zie je ja, de orthodoxe stijl, de gouden bogen. Mooi als dat zo weer kaatst in de zon. Dan gaan we al heel snel naar Jekaterinenburg, plaatje 12. En daar zie je ook weer de gouden torens zie je terugkomen. En dat was de plaats van de Romanov-familie. Dus een van de tsaren die daar dus ook in de tijd de familie uitgemoord is. Maar dat is een verhaal op zichzelf. Plaatje 13. Ja, ik ben altijd wat ondeugend in mijn plaatjes. Ik vond het een leuke Russische dame die een Amerikaanse ster op de billen had. Dus je moet me even vergeven, maar ik heb hem er toch maar even bij gezet. Plaatje 14 is het Gorky-park. En ik hou van aparte beelden en lijnen. Dus de zon kwam door en die gaf aan. Het is misschien nog wel even leuk vertellen, die rode lijn die er doorloopt, zou misschien ook wel een heel goed idee zijn voor Aruba. Die rode lijn loopt door de hele stad en geeft precies aan waar je moet stoppen. Je krijgt een boekje mee met alle speciale bijzonderheden. Het museum, wat er is, de oudheid van de stad. Je kan, je krijgt, stel je voor dat we het hier doen met de binnenstad van Aruba. Een soort groene lijn overal doorheen met de belangrijkste gedeeltes. Kan je ook nog aan mensen verhuren die langs die lijn bijvoorbeeld pannenkoeken willen bakken of een snack willen verdelen of een drankje willen uitkiezen. Dat zou je nog allemaal heel goed kunnen commercialiseren. En hier is een foto op nummer 14 van het Gorky-park. Nou, we gaan maar snel door, Rafael, naar nummer 15. Dat was een trouwerij en dan is het gewoonte om aan de man zijn das te trekken. Om hem over te halen om in het huwelijk te treden. Zijn vrienden zijn er natuurlijk helemaal niet mee eens. Het is dus, letterlijk een figuurlijk. Ja, het is echt een verzoek tot trouwen. Het was leuk dat iedereen daar in het rood was. En je ziet daar allerlei dames in prachtige mooie nylons. Ook dat hebben ze daar natuurlijk mooi. En er is... dat is foto 16. Dat is foto 16. En ik zeg altijd, er is geen rok zonder vuur. Ook niet hierbij. Dan gaan we verder met de trein naar Irkutsk. En dat was eigenlijk een centrum waar veel huiden, tabak werden verhandeld. Was ook een onderdeel van de theeroute, zoals ze dat vroeger genoemd hebben. Heel belangrijk, toch? Belangrijk. En deze... Thee was zo belangrijk in die hele trein, die hele spoorlijn. Ja, dat was... Die hele spoorlijn is namelijk gebouwd om het vervoeren van thee. Ja, dat is... Als een hele belang... Ongelooflijk. Hoe kan je nu aan denken over thee in die dagen? Nou, ik ben zelf niet zo'n echte theedrinker, maar wel als ik op dieet ben, dan neem ik de groene thee. Ja. Maar het is natuurlijk onvoorstelbaar dat in die tijd er zo een route was tussen Oost en West. Voor thee? Voor thee, maar ook voor andere belangrijke goederen. En je ziet ook dat die landen... Maar Rusland, die mensen zitten ook maanden in de kou. Dan zit je binnen, wat drink je? Thee. Vodka en thee. Vodka en thee. Ja. Zit. Dus dat is Irkutsk. Nou, die mevrouw op foto 17 is echt zo'n Russische provodnik, noemen ze dat. Dat is een mevrouw die zorgt dat je je thee op tijd krijgt in de trein. Ze zien er meestal niet uit, spreken geen woord over de grens. Ik heb met handen en voeten moeten bewerkstelligen wat ik nou eigenlijk wilde. Je mag ook geen alcohol drinken in de trein. Nou, met een paar roebeltjes en wat geschenkjes was dat natuurlijk snel over, ging de deur gewoon dicht. Maar... En zij maken ook niet je bed op, maar jij kan terecht bij hun voor heet water. En heet water, dat gebruik je voor noedels, en dat gebruik je voor je thee, en voor je cornflakes. Alles wordt met warm water, was een warm waterketel. En die wordt ook nog een keer gestookt op kolen. Wow. Dus boven die treinwagon, als die dus rijdt, zie je dus een wolk van zwarte rook uitkomen. Daarbij is de lijn... de Siberië Express, die dus zeg maar zich onderscheidt door in Ulan-Ude door te gaan door Mongolië naar Beijing, hebben ze twee grote dieselmotoren, twee grote diesel. Twee locomotoren. Twee locomotieven, ja, twee locomotieven. Want als je midden in de woestijn ergens ophoudt en het gaat niet meer. Ja, dan moet je dus toch wel verder. Dus, met twee motoren? Met Eentje werkt en de andere zit Nee, voor ze reserve. werken alle twee voor reserve. Ah. Maar als ze één uitvallen, kunnen ze verder.
oké. Er is wel heel goed over nagedacht hoor. En, Ja, want die trajecten zijn heel lang. ja, je zit totaal, zeg maar, in... Midden in de rail staan voor 3 dagen. Voor een ander deel, dat is veel. Ja, dat is veel. Nou ja, de eerste 1000 kilometer naar Jekerinenburg, daar zie je eigenlijk alleen maar berkenbossen. En je ziet ook dat de zure regen daar wel wat verval heeft aangedaan. Wauw. Verderop kom je dan in wat drogere steppen kom je terecht. En uiteindelijk kom je uit bij het Baikalmeer. En het Baikalmeer is dus zeg maar Zuid-Siberië. Het is het grootste zoetwatermeer van de wereld. En het is 650 mijl lang, kan je je voorstellen. Het is heel diep. En ze halen daar dus de hele waterproductie halen ze daar vandaan. Nou, en dan eindig ik eigenlijk ook met plaatje 18. En met plaatje 18 zie je dan die hete watervoorziening die op kolen werkt. En uiteindelijk, dat was onze Bovodnik, het meisje van nummer 19. En wat zij in de vrije tijd deed, zij verkocht blinis. En dat zijn gevulde pannenkoekjes. Die waren heerlijk. Daar kon ze wat extra geld mee verdienen. Rafael. Goed. Ok. Televidentes, pues nos está en nuestro primer break y nos escucha con poco entusiasmo lo que Frank está pasando, lo que es parte de Rusia, y ahora que está pasa rápidamente de parte de China. Y papá presenta Mongolia, un país que prácticamente no tiene un desarrollo remarcable, mas sin embargo está rico de lo que está su historia y lo que él haga atrás para civilización, especialmente militar. Vamos a seguir más a repetir temas interesantes aquí en Roosevelt, no baile. Vamos a seguir pues con el tema. Nos está tratando con mi invitado Frank Bonsetto. Para lo que está un viaje de tren de 9.860 kilómetros. Va a comenzar en Rusia y prácticamente a terminar, si me no estás equivocado, na Mongolia. Es aquí el último trip de expedición que nos guests a realizar y que está compartiendo parte de antropología del lugar. Muy interesante está el siguiente expedición que nos va a hacer. Y nos vai ponto Frank com a expedição a começar. Sobre a expedição aqui, não está ordo assim via travel agent. Não está algo que o travel agent vende. Sino realmente gente que tem a mesma paixão arriba antropologia, natureza. Nós temos que pensar na direção de National Geographic. Para nós compreender que está viva de Frank, seu coração para expedición a questa hace. Pero toch va punto Frank con esta comienza sobre nuestro comprender que ahora que el próximo viaje va a estar a South George Islands, que está de área de Antártica. Algo muy especial con el pingüino. Maar Frank, de volgende trip, wie organiseert het? Hoe krijgen jullie die hele trip in elkaar? Want jullie reizen met een groep mensen. En ik kan me voorstellen dat al deze mensen zijn liefhebbers voor de natuur, antropologie. En dat ze een verschillend soort toerisme willen beleven. Maar leg het even uit, Frank. Nou, Hoe begint het allemaal? Dit soort mensen die dus zo echt 3 tot 4 weken weg kunnen blijven. Hebben vaak geologie gestudeerd. Antropologie. Zijn geïnteresseerd in water, in dieren, biologie. Marinebiologen. Dat is ongeveer wel het stel wat meegaat. Over het algemeen zijn de mensen, hebben behoorlijke studies achter de rug. En doen ook veel wetenschappelijk onderzoek in hun vrije tijd. Bijvoorbeeld waar we nu naartoe gaan, dat South George Island. Dat doen we met een boot vanuit Ushuaia. Dat is de meest zuidelijke plaats van de wereld. En het is dan 6 dagen varen in een hele ruwe zee daar. Dus daar moet je dus wel wat voor doen. Het eten is natuurlijk niet best aan boord en het slapen boven elkaar. En ja, weet je, dat zijn natuurlijk wel dingen die gebeuren. Maar we vliegen hier natuurlijk van Aruba vliegen wij weg. En dan denk ik altijd, jongen zeg, wat hebben ze nu weer bedacht? 300 miljoen wordt daar uitgegeven. Ja, en in één klap? Ja, in één klap. Er was 1 besteding en ze hebben gedacht, nou dat zijn wel goede mensen, weet je wat, we geven het die.
En die Schipholgroep heeft natuurlijk wel goed werk gedaan, maar wie controleert de Schipholgroep? Dat is natuurlijk de vraag. En vergeet niet, het land moet het opbrengen. En dat doen ze dus nu met belastingen. Wie verantwoordelijk voor het eindbedrag is? De regering. Nee, voor mij, Frank, het grootste risico met het project, met het uitbreiden van de airport. Ik zat mee een paar maanden, dus ik heb een beetje begrip wat er aan de hand is. Gelukkig ben ik niet middenin, gelukkig. Want namelijk, als we bijvoorbeeld het hospitaalproject, dat is gewoon een project die helemaal uit de handen is. Oké, met de hospitalen, dan het last ervan zijn de belastingbetalers, die gaan het voelen. En mensen die eigenlijk die gezondheid moeten gaan zoeken, moeten naar de hospitaal. Maar met de airport, heel belangrijk is de ingangspunt en de uitgangspunt van je voornaamste industrie. Het toerisme. Het toerisme. Tuurlijk. En als het gaat gebeuren zoals de hospitaal, of als het gaat gebeuren zoals bijvoorbeeld die hele project van Oranjestad, met dat sporen leggen, dat was ook helemaal misgegaan. Als het zo gaat, dan ben ik heel bang voor ons. Ja, ik ben al helemaal bang, maar ik ben ook bang voor de belastingen. Ze hebben nu net die keuren en de invoerrechten met 44% verhoogd. Dat betekent dus dat een fles Bacardi gewoon 79 gulden gaat kosten hier. Die kost in Nederland nog geen 15 euro. Dat wil zeggen 30 gulden. Dus dat is een verdubbeling van de prijs en zelfs meer dan dat. Waar gaat dat naartoe? En ik denk dat als je het volk gezond wil houden, zoals deze regering zegt, dan moet je er geen tax op die drank doen, want dan, de toeristen hebben een keus. De toeristen kunnen ook ergens anders gaan en zeggen, nou, Aruba wordt ons toch een beetje te duur. Dus leg het dan op een vettax of een suikertax of op Coca-Cola of op frisdranken of energiedranken. Leg het daarop, want we hebben een eiland vol met diabetes. En die worden geholpen door niet te veel suiker te krijgen. En die zijn dus zover gekomen, die diabetici, door te veel suiker. Ze hebben allemaal last van obesitas. En dat zou je op een andere manier moeten doen. Ja, dat ben ik met je eens, Rafael. Laten we met China beginnen. Want we kunnen door blijven praten. Ja, maar anyway, zeker. Frank, dus, Ja. we hebben het gezegd. Ja. Maar anyway, als we naar China gaan, die omgang van Rusland naar China, heb je iets kunnen merken? Voor mij nu China, als ik bijvoorbeeld onze regio, onze halfgrond, als we het communisme kunnen evalueren, dan zien we dat alle landen die met communisten bezig of socialisme bezig waren, zijn nergens aangekomen. Maar je ziet China, die is keihard in het communisme ingedoken. En dan zie je China, die zal eigenlijk het belangrijkste economisch land van de wereld worden. Dat is het zeker. En dat zie je ook bijvoorbeeld aan de mensen die natuurlijk ook de hele dag met een telefoontje bezig zijn. Huawei heet dat. En dat is ook een soort chat-idee dat je met je telefoontoestel ergens komt. Je drukt het tegen een schermpje aan. Je krijgt meteen de bestelling op. Die krijg je door die je genomen hebt. Het is een wonder wat daar gebeurt. En met zoveel mensen. En zoveel discipline, hè, dat is ook heel belangrijk. Want iedereen staat gewoon in een rij. Er zijn files, ja niet van 12 banen dik, maar van 18 banen dik. De elektrische auto komt eraan daar. Het is een geweldig land. Alleen ze spreken geen Engels. Dus het probleem is, als je iets wil, dan moet je dat inspreken in het Engels in iemands telefoon. Dan wordt het vertaald in het Chinees. Zij of hij spreekt dat terug in het Chinees. En dan komt het in het Engels op je schermpje. Dat is de enige communicatie die je hebt. Zelfs in de grote hotels, zoals een Hyatt, wordt er haast geen Engels gesproken. Het is heel erg verwonderlijk. Maar goed, het is een wereld op zich en ze komen eraan. En je ziet het ook wat er gebeurt. Ze leggen spoorwegen aan in Afrika. Ook Venezuela wordt nu dus geholpen, hè, met een flinke lening. In ruil natuurlijk voor de olie die daar dus ontgonnen wordt. China is de opkomende wereldmacht. En ik hoop dat ze zover komen dat ze dat niet voor militaire doeleinden gaan gebruiken. Dat is de enige angst die ik eigenlijk heb. Het komt altijd neer op de militaire activiteiten. Ja, precies. De geschiedenis vertelt ons dat. Het is waar. Maar anyway,
Laten we naar de plaatjes gaan, want deze zijn echt bijzondere foto's Nou die je ja, gemaakt hebt inderdaad. in Maar China. fotootje nummer 1 is een vorm van een jak. Nou, die komt in China niet veel voor, want dat komt eigenlijk uit Tibet, komt het beest. Een langharige koe. En ze gebruiken alles van het beest. Die jak die wordt dan, zie je achterop op een scooter of een motor gebonden. En zo wordt het vervoerd. Ze hebben van veewagens of zo nog nooit wat van gehoord. Maar plaatje 3 geeft aan dat er ook veel uit containers wordt verkocht. Vraagje 5, plaatje 5, dat is ja, iets heel bijzonders in Mongolië, waar ik straks even op terugkom. Dat zijn als je ooit een goede film wil zien over adelaars die getraind worden door Mongoliërs, dan moet je gaan kijken naar de film The Eagle Huntress. Dat is een meisje wat door haar vader geleerd wordt hoe je zo'n adelaar traint. Heel bijzonder. Dan ga je naar plaatje 6, dan zie je een treinstation zoals het er is. Je ziet geen elektrische lading. Plaatje 7 zie je mensen veel oefenen in China, vooral voor Tai Chi. Plaatje 8 geeft aan ja, de bekende Peking eend. Ja, heerlijk, dat is echt lekker hoor. Dat is echt heel bijzonder. Ja, inderdaad. Dat is geen kip. Nee. Dan plaatje 9, dat is wel een bijzonder plaatje. Dat is een gebouw en dat is van de Chinese staatstelevisie. Dat is gebouwd door een bekende architect, dat is Rem Koolhaas. Rem Koolhaas is een Rotterdammer. Ja, inderdaad. Die is nu 74 jaar oud. Heeft in Amerika en in Engeland en in Nederland gestudeerd. En over de hele wereld zet hij hele bijzondere gebouwen neer. Ze noemen het polemisch karakter. Polemisch komt eigenlijk voort uit het woord dat je oorlog voert. Hij probeert iets echt kunstzinnigs neer te zetten. Hij heeft een boek geschreven over de verandering van de stad. En wat er gebeurt als een stad dus geen mogelijkheid heeft om aan structuur te doen. Of aan toekomst te doen. Of om aan gedachten te doen. Dat de stad zich dan zelf ontstaat. En het boek heette The Generic City. Ook interessant om een keer te lezen of te kijken op internet. We waren bij Kiki Bertens op plaatje 10. Nou ja, en voor de rest, ja, ik ben natuurlijk op het plein van de Vrede geweest. Dat is plaatje 14. Een bijzonderheid. En de plein van de Vrede, daar heb je nog iets wat heel nauw aan verbonden is. Dat heet de Verboden Stad. Daar moet je doorheen lopen, daar moet je wel kaartjes voor kopen. Dan ga je van de ene kant naar de andere kant. Dan word je eigenlijk als het ware, als een soort kudde word je aangevoerd. Maar wel heel mooi om dat te zien. Dan heb je het mausoleum van Mao natuurlijk, wat daar staat. Mao die pas in 1976 stierf, hè, met zijn rode boekje. En daar zijn 40 miljoen Chinezen omgekomen. Dat is natuurlijk ongelooflijk geweest. Maar ja, de huidige president, die doet het heel goed. Ja, en sinds 1949 is de Volksrepubliek China ontstaan. En ze doen het heel erg goed. Ze komen eraan. Wauw. En de wereld verwacht ze ook. Ze zijn er al, laten we het zo zeggen. Natuurlijk, en ze hebben natuurlijk een hele eigen cultuur. En je ziet het bijvoorbeeld hier ook in onze gemeenschap. Hè. Ze zijn teruggetrokken. Wij leven eigenlijk een grote belevenis. De omgang van een wereldmacht, van een land naar een ander. Ja. Hopelijk gaat het over met vrede. En niet met geweld. Nee. Dat hoop ik. Mongolië. Ja. Dat is een land Ja. van veel strijd. Enorm. Eigenlijk, eenmaal dat ik door die foto's gegaan ben, zie je geen mooie panorama's en geen mooie gebouwen. Maar je ziet een land met een hele geweldige geschiedenis. Vooral met zijn leider Genghis Khan. Ja, nog steeds die naam klinkt. En dan kan je vergelijk je het misschien meteen met paardenrijden en strijden en noem maar op. Ja. Tactieken die nog steeds bij de militairen, tactieken die nog steeds wordt gebruikt, vooral angst. Angst warfare. Ja, dat is door hun helemaal ontworpen. En dat nog steeds. En hele andere technieken en tactieken. Maar begin ermee, Mongolië.
Het is Voor een, jou was is- het beste van de trip. Ja, dat weet ik zeker. Omdat het ten eerste, het is ook helemaal een totaal andere wereld. That was the reason for the trip. Absoluut. We zijn 10 dagen door die Gobi-woestijn heen gereisd. Met een ambulance. 1900 We kilometer. hebben 1900 kilometer gereden. Hoeveel dagen, Frank? Dat is bij elkaar 11 dagen geweest. 11 Ja, dagen. en dan echt door in woestijn. dat vennetje en een woestijn. Dat helemaal rotsen zijn, dat is geen zand, maar Nee, dat zijn rotsen. Heel grappig. En die mensen rijden gewoon 125 kilometer. Dus ik heb dus bijna 3 maanden last gehad van mijn arm, omdat ik me vast moest houden natuurlijk. En je slaapt dan in een ger. Dat is zo'n ronde tent, weet je. En daar hebben ze wel alles hoor. En ze hebben daar ook de televisie. Niet met elektriciteit, maar bijvoorbeeld door zonne-energie. Dus het is allemaal heel bijzonder. Ze werken daar met families en ze trekken met de kudde, trekken ze over het land om de beesten te laten grazen. Dat doen ze met kamelen, dat doen ze met paarden. Hè, paarden is natuurlijk heel bekend. En hebben jullie dat allemaal beleefd? Hebben we beleefd en we hebben dus natuurlijk ook de melk, de merrie van een paard hebben we gedronken. Dat is zoete melk. En daar doe je wat alcohol in en dat heet het aierig. Dan ga je met z'n allen in een kring zitten. En dan geef je dus die melk door. En dat betekent geluk of vriendschap. Of je bent met z'n allen. Want je verstaat elkaar niet. Want die taal, de taal die ze spreken, die sta je niet. En het schrift kan je niet lezen, want het gaat van boven naar beneden. Dus het is allemaal heel anders. Je werkt met je handen en je voeten. Nou, ik heb altijd een boekje bij me. Waarin 2100 figuurtjes voor staan van waar is mijn krant en hoe laat begint de voorstelling. Maar dat met vertaling over de hele wereld. Maar het is toch, gewoon. er zijn 2 beeldjes die we hier hebben. Het is namelijk foto nummer 11. Ja. En daar kunnen we zien, dit is de woestijn, dat is de Gobi-woestijn daar. Ja. Ik ga Het is een lage wolkbed. Of is ja, het nee, dat is, misschien- je ziet hier. Is het een foto-impressie? Dit is eigenlijk een hele grote foto-impressie. En je komt, je gaat met de trein, foto 1. Je komt dan in een wagon met 4 man. Nou, wij hadden 2 dames bij ons. Wouter, mijn vriend, die erbij was en ik. En één was een bibliothecaresse. Nou, dat is mijn vrouw ook, dus dat gaf wel een goede stemming. En de andere was van de Belastingdienst, dat was wat minder. Maar ze maakten ons bed op en ze hadden alles. Ze hadden die Jumbo in Nederland geplunderd met natte washandjes en met pinda's. Dus we werden helemaal vertroeteld. Dan kom je aan in foto 3, dat is Ulaanbaatar. En Ulaanbaatar is de hoofdstad van Mongolië. En dat is wel iets heel bijzonders, want meer dan de helft van de bevolking van 4 miljoen Mongolen leeft in de stad. En dat komt eigenlijk omdat ze dus door de enorme kou verdreven zijn in 2010. Toen is de helft van het vee doodgevroren en zijn ze eigenlijk gevlucht naar de stad. Dus die stad die heeft zich uitgebouwd met allemaal hutten die rondgebouwd zijn. En de slimme Japanners hebben hun auto's, die zij dus niet na 2 jaar opnieuw inruilen. Die auto's die worden verkocht aan Mongolië, maar met het stuur aan de verkeerde kant. Dus het is 1 grote file daar, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Je komt er ook niet meer uit. En zoals we hier een halve meter afstand houden ze daar 5 tot 10 centimeter. Ik heb nog nooit zoiets gezien. Hele grote bijzonderheid. Dan kom je in een plaatje 4, dan zie je het plein van Ulaanbaatar. En daar zie je Genghis Khan natuurlijk, als op zijn paard zitten. Nou, foto nummer 6. 5 heb ik op een of andere manier overgeslagen. Foto nummer 6. Daar zie je mij met die adelaar. Dat is wel een hele grote bijzonderheid hoor. Want in Oakley, dat is het meest westerse gedeelte, daar worden jaarlijks wedstrijden gehouden. Dat trekt heel veel mensen. En die worden gehouden door Kozakken en Turken die zich daar gevestigd hebben. Daar wordt ook Turks gesproken. Dus je ziet dat het een hele grote mengelmoes is van talen. Maar het is toch een land met zoveel buurlanden. Ongelooflijk. Het is heel interessant, maar we gaan direct naar onze break. Naartoe staan, we conosco het programma. Frank está contando o hobby fascinación, lo que viaja de Mongolia representa. Me quiero invitado para pedir contact con Frank in Facebook. Je naam wordt erbij gaan, ja, een verslag
hopi mas largo, arriba trip aqui, e hopi mas informação, vooral de área de antropologia. Nós seguimos mais de Mongólia. Ora nosso back, não vai ler. Nós seguimos poesia, nós vai meia hora, o Frank, para nos conhecer um pouquinho mais de Mongólia. Frank, nou, dat was een hele mooie foto. Met die eagle. Hoe heet die ras eagle? Het is de Mongoolse adelaar, zo moet je het zien. En de vrouwtjes worden getraind, die zijn 3 kilo zwaarder. En die hebben een beter vermogen om de prooi te pakken. En in de winter zijn dat zelfs vossen die ze pakken. Wow. En die worden dan aan het baasje, apporteren, worden aan het baasje overgedragen. Heel erg mooi in die film. De Eagle Hunters, nog een keer herhaald. En ze hebben een kapje voor hun ogen, want ze zien 40 keer scherper dan de mens. Dus dat is natuurlijk nogal wat. Maar het is een geweldige belevenis om zo'n beest een keer te zien of in beweging te zien. Foto nummer 7. Dan zie je dat het een boeddhistische trekken heeft. Door de Russen is dat natuurlijk in de tijd, zijn er meer dan 10.000 monniken vermoord. Want die vonden het helemaal niks, het boeddhistische systeem. Er zijn ook weinig nederzettingen over. Dan zie je op plaatje 8 zie je echt twee jonge jongens aanwezig. Nummer 9 zie je een plaatje van de woestijn, prachtig. Gobi-woestijn. Gobi-woestijn. Gobi betekent door in het Mongols. Dan ga je al heel snel naar de... overal zie je die Genghis staan. Zie je opduiken, op bierflesjes, op theezakjes. Maar Frank, Genghis Khan werd belangrijk in de 21ste eeuw. Waarom vroeger niet? Pas op de 21ste eeuw hebben ze hem als held van het vaderland of zo benoemd. Vader des vaderlands. En waarom? Omdat het verhaal gaat over de 13e eeuw. En het Mongoolse Rijk heeft zichzelf zo ver uitgebreid dat het was het tweede wereldrijk van de wereld na het Engelse Romeinse Rijk. Ze zijn zelfs met hun paarden tot voorbij Rome zijn ze zelfs geweest. En alle rassen komen eigenlijk zijn verdeeld. Dat kan je zien aan de mensen van Myanmar. Dat kan je zien aan de mensen van Japan. Behalve China heeft zich nooit eigenlijk laten overheersen door de Mongolen. Zij hebben dus de Mongolen zelf overheerst. Maar het is naar voren gekomen door hun revolutionaire manier van militair zijn. En wat zij ook deden, als zij bezig waren om iets te veroveren, dan werkten ze met flanken. Dus ze gingen met een strijder had bijvoorbeeld 5 paarden, waarbij hij dan in 300 kilometer per dag kon afleggen en ook kon vertellen aan de baas wat hij gezien had. De vrouwen werden natuurlijk allemaal verkracht, want die moesten dus allerlei strijders voortbrengen. En de mannen die moesten vechten. Dat was natuurlijk een enorme vechtlinie. En dat woord Mongool komt er ook van terecht dat vrouwen die dus in de tijd een kind kregen van een strijder van Kyrgyzstan, dat vonden die vrouwen natuurlijk niet zo leuk. En dan hoopten ze op een afwijking. En daar komt het woord Mongool vandaan. Maar Frank, als je de Mongoolse militair vergelijkt met de andere militairen van die tijd, hun uitrusting was helemaal anders. Het begon met de sabels, met hoeveel kilo's hadden ze mee, hoe vlugger ze waren, namelijk op paard. Dus het was een hele andere tactiek. Ja, nee, ze hadden de tactiek, ze hadden 2 soorten bogen, waar je pijl en boog mee kon schieten. 1, waarbij je dus op een paard, op het moment van de galop, heb je een stilte moment, dan sprongen ze op. En op dat moment... daar kon hij schieten. En dan kon hij schieten. Dus dat was een heel speciaal iets. En de andere boog was de landboog. Dat is synchronisatie. Ja, dat is geweldig. Ja, het is fantastisch. Daarbij werd bloed afgenomen van het paard. En dat werd gedronken, want er was natuurlijk onderweg in de woestijn was er niks. Dus zo'n ader werd opengemaakt. En dan werd zo'n beest kreeg ook helemaal niks. Het was natuurlijk een verschrikkelijke tijd. Maar het is een wereld hier. Het is de Willem van Oranje, zeg maar, de vader des vaderlands. Ja. En dan in de 13e eeuw. Hè? Dus je kunt je voorstellen hoe lang dat doorgewerkt heeft. En je zegt dat zijn beeld overal op een marketing manier helemaal geweldig staat in het hele land. Ja. We gaan even door met nummer 11.
Plaatje nummer 11. Dat is de Russische jeeps. Die worden trouwens nog steeds gemaakt in Rusland. Zo ga je door de woestijn heen. Het was eigenlijk een ambulancevoertuig. En dit is een 4x4. Dat is een 4x4. Ja, die worden nog steeds gemaakt. De chauffeurs hebben een opleiding gekregen om te repareren. Want zo'n ding is natuurlijk altijd stuk. S'avonds gingen de wielen eraf. Fase 12 zie je dat we vastlopen ergens in de dieping van een rivier. Nou, dat wordt al heel weer snel gedaan. 12. Nummer 13. Vrolijke kinderen. Allemaal prima. 14 en 15. Dat zijn de prachtige vergezichten die je hebt. Vooral met heel veel rode steen. Lijkt op Arizona. Ja, het lijkt er wel op, maar dit is toch mooi. Ja. En 16, ja, dan zie je dus... Kijk, die herders, die hebben natuurlijk... Vroeger hadden ze honden. Maar nu hebben ze motoren waar ze de kudde bij elkaar houden. En de traditie is dat als ze honger hebben, dan pakken ze een mes. Ze pakken een schaap. Ze snijden de buik open. Ze pakken de arterie. Snijden ze door. En dan leggen ze het beest op zijn rug neer. Zodat het bloed in het lichaam bewaard blijft. Want bloed vergieten, dus aarde geven, dat is niet volgens het geloof wat ze hebben gehad. Dus als bijvoorbeeld mensen krijgsgevangen gemaakt werden en die werden gedood, dan werden ze opgerold in tapijt en dan werden ze door de paarden werden ze vertrapt. Want er mocht geen bloed vloeien op de grond. Ook een heel aparte belevenis. Plaatje 17, dan zie je eigenlijk met 2 bulten, dus dat zijn kamelen. Die worden ook gemolken, dat is ook heel apart. Plaatje 18 jaar, daar heb ik nog wat problemen gehad in Nederland, want van de dierenbescherming. Dierenbeul. Ja, maar dierenbeul, je krijgt een touwtje door je neus heen, maar ik vond het niet zo heel erg. Plaatje 19 is de Koer van Sachan. Dat is een gebergte zeg maar, aan de zuidkant van de Gobi-woestijn. Erg mooi, aparte dieren zitten daar ook. Je hebt zelfs ook een Gobi-beer die wij helaas niet gezien hebben. Het moet een erg mooi groot beest geweest zijn. Plaatje 20 is een van de scherpste foto's. Dat kan wel eens een keer gebeuren. Meestal in de ochtenduren. Dan zie je zo'n prachtige boom midden in de woestijn. Plaatje 21, ja, dat geeft aan. Dit is al echt een Mongoolse. Een lieve vrouw die ons, ondanks het feit dat we elkaar niet konden begrijpen, hulpvaardig was. En ons thee schonk. Dan krijgen we dus die ger, oftewel de jurk. Dat is dus die plaatje 22. Zijn die tenten? Dat zijn die zijn gemaakt van vilt en canvas. En die zijn binnen 2 uur zijn ze opgevouwen. En ja, het is helemaal rond, het is heel apart. Jij schreef, Frank, in je verslag schreef je over slapen zonder verwarming en 20 onder 0. Ja, we hebben de eerste nacht meegemaakt. Wauw. Ze hadden gezegd, neem dan maar een truitje mee. Maar dus met min 20 graden is dat natuurlijk niks. Dus we hebben echt verschrikkelijke kou gehad daar. En op een gegeven moment helpen dan paardendekens. Hè? Die helpen ook niet meer. Je blijft koud. Dat is een deel van die verkenningen. Ja, dat is het en zo. En dan, Het is geen first class. Nee. Niet zo'n tent. Aan de andere kant maakt plaatje 23 Ulan Sikulan. Dat is weer een prachtige waterval die je natuurlijk helemaal niet verwacht in zijn zuidkant van zo'n Gobi-woestijn. Ook heel erg mooi. Mooie oase. Ja, en dan eindig ik eigenlijk met plaatje 24. Waarbij je ziet wat er gaande is met de kudde. Plaatje 25, 26, 27, 28 en 29. Dat zie je de plaatselijke klederdracht. En die is wel heel erg mooi hoor. Mooie naaldjes, de kinderen worden erbij betrokken. En het is toch wel iets moois. Ja, je moet heel ver vliegen, Rafael, wil je dit allemaal meemaken. Maar het is zeker de moeite waard. Het is zo leuk. En ik wil nog even iets zeggen over over de luchtvaartmaatschappij Insult Air of Cancel Air. En er zit al 30 miljoen in. Het is nog steeds even slecht. We betalen een bedrag wat ongeveer de helft is van als je naar Europa vliegt heen en weer. Laten we daar nou mee ophouden. Laten we die mensen stoppen ermee. Meteen automatisch. Want je kan alleen een luchtvaartmaatschappij opzetten als je zorgt dat je 3 gelijkwaardige vliegtuigen hebt. 737. Southwest Airlines heeft een vloot van 50 vliegtuigen, allemaal hetzelfde. Het voordeel ervan is dat je 1 piloot hebt die dus op die vliegtuigen kan vliegen. Dat je 1 onderhoudsmonteur hebt die alles kent van dat ding. Als je 3 of 4 verschillende vliegtuigen hebt,
gaat niet. Het wordt nooit wat. Dat heeft Airbus goed bedankt. Ja, natuurlijk. Dat hebben ze goed gedaan. En laten we ermee stoppen. Zand erover. En laat een ander, die er wel verstand van heeft, laat die het doen. Frank, hartelijk bedankt om deze ervaring met ons helemaal gepresenteerd hebt. Heel mooi, Mongolië, heel interessant. Vooral die antropologie van het land. Maar toen is dan, por fascinado lo que Frank compartió con nosotros, vos clic en Facebook, clic Frank Bonset, pide para su contacto y lo vos lees en verdad un verslag hopi más extenso de todo lo que tuvo lugar en Mongolia. Hopi interessant. Nogmaals Frank, bedankt. Het was weer heel leuk om bij de man En die van banden weet tot te zijn. Tot de volgende keer. keer. Tú estás acá, danke por mirar, danke por escuchar, invitando para otro programa de El Caso, de otra oportunidad, de otro viaje.